Dus ik vind het wel heel erg spijtig. En dat altijd weer de fiets de klos is, hè? In dit soort gevallen. En niet de auto. Ze nemen het er vandaag nog even van, want vanaf maandag is het afgelopen. Dan start het werk voor de verzwaring van de afsluitdijk. De dijk is dan 3 jaar dicht voor voetgangers en fietsers. En dat is de lol vanzelf. En een fietser wil vanzelf gaan en staan waar hij wil. En nu beperk dat. Vandaag neem ik het er nog van. Dinsdag ben ik er ook nog overheen gereden. Toen hadden ze het einde van de dijk hier al een hek over het fietspad gezet om 9:55. Maandag is de laatste, dan is het dicht. De fietser is hier de dupe van, vooral de recreant. En zeker in het zomerseizoen. De L1, de fietsroute langs de kust, die gaat natuurlijk ook over de afsluitdijk. Ja, zeker. Het wordt steeds meer beperkt, hè. Het is er zelf de sluizen van IJmuiden, de Afsluitdijk en de Leliedijk die op slot zitten. Ja. Nou, dat wordt afzien. Ja, ik vind het heel jammer. Fietsers en voetgangers kunnen evengoed de afsluitdijk over. Want vanaf maandag rijdt er een speciale fietsbus tussen Den Hoever en Corwerderzand. Ja, nou, ik denk dat dat nog moeilijk wordt voor de lichtfiets. Ik vraag me überhaupt of hij erin kan. Nou ja, de bus en de fiets, ja, die afsluiting is gewoon iets mythisch. Het is gewoon mooi, het is rechtdoor, het is 30 kilometer, gigantisch mooi zicht. Je hebt altijd gelukkig wind tegen. Het is gewoon een belevenis. En dat is denk ik een van de mooie dingen die je hebt. Komende zondag wordt een afsluitrit over de afsluitdijk gehouden. Er worden honderden toerfietsers verwacht. En dan gaan we nog één keer heen en weer. En dan is het de komende 5 jaar is het afgelopen, denk ik. Ik hoop dat er nog tussentijds een andere soort oplossing komt. Laten we daar maar van uitgaan en dat de hoge heren van het dorp dat ook gaan begrijpen. Ja, en na zondag? En, ja, nou ja, meer in Noord-Holland... En via de Flevopolder dan gaan rijden. En wachten tot de dijk klaar is. Ik verwacht 5 jaar. Het is voor de fietsers, die is altijd weer de klos.